O grupo não sigue manifestar malcontento depois de incidentes semana passada sábado com a riba morto de Mecha Enriquez. Mas ainda depois da expressão mais recente do Ministério Público, Oriaca Malta deu nossa impressão disso aqui. SBA, demonstrante ng asali ribakaya at robe para mostrar ng malcontento com a forma com o corpo policial está actuando com aloctona ng kutabiba aqui na Holanda e particularmente para protestar também a forma com a atender com o defunto Mecha Enriquez na momento que ela queda detenido. Realiseren dat u zult worden aangehouden als u zich niet verwijdert. Ik vorder u voor de tweede keer bij deze zich te verwijderen van deze locatie. Deze demonstratie is niet toegestaan hier. Hoe vind jij de demonstratie? Jij bent Nederlander, jij woont hier al langer als ik. Ja, al 33 jaar en ik snap de woede wel. Ik heb het filmpje ook gezien en uiteraard we moeten het onderzoek afwachten. Maar het filmpje, ja, beelden kunnen heel veel zeggen. En natuurlijk zullen er wellicht bepaalde secondes weggelaten zijn. Maar wat we zien is een heleboel mensen op één man. En die man heeft het niet overleefd. En het verlies van ieder leven is heel dramatisch. Maar helemaal van een vader die 2 jonge kinderen achterlaat. En dus ook nog zijn moeder moet meemaken dat hij gestorven is. Dat is denk ik het ergste voor een ouder wat er is. En dat woede oproept. En dat verdriet oproept, dat snap ik.